Nou, ik heb dus wel een oom die erg in circus geïnteresseerd is. Niet iedereen is daar natuurlijk lichamelijk geschikt voor. Maar je hebt van jezelf altijd wel een atletisch figuur gehad? Ja, dat heb ik altijd al wel gehad, ja. Als kind al, ja. Ja, en die uitstraling, hè, dat is gewoon iets, ja, dat heb je of dat heb je niet. Ja, de stellage die hier staat, dat is dus als de podiumhoogte gering is. Ja, dit. Ja, dus deze stellage. Ja, dan. Zie je, dan kan ik het een beetje zwinters als er niet zoveel buitenoptredens zijn. Dan kan ik het hier. Kan ik het allemaal bijhouden. Hè? Want die eeltplekken die hou je dan in stand door het steeds te blijven doen. Hè? Zo. Zo. Gaan rennen. Ieder kind heeft wel een bepaalde speelplaats in zijn prille jeugd natuurlijk, hè, waar je graag bent. Hoe ziet je nummer eruit? Ja, het is ook, ja, ook een sexy performance natuurlijk. Dat, iets wat ja, de laatste tijd door de emancipatie van de vrouw in toenemende mate in de lift zit. Ja, vroeger was dat er in het geheel niet. En het is nu nog wel mondjesmaat, maar er zit toch wel een stijgende lijn in. Kun je merken dat het sexy overkomt? Ja, dat best wel. Hij ziet er goed uit. Dat is een ding dat zeker is. Het is wel heel klein, hè? Het is wel erg klein. Ja. Heb je wel eens overwogen om helemaal naakt te gaan? Ja, maar ja, dat is toch nog wat anders. Hè? Dat is, ja, natuurlijk aan de openbare weg is dat natuurlijk niet toegestaan. In de hele wereld niet. Dus nee, daar pas ik toch maar liever voor op. Ja, en zo kan ik dan als zonnetje geschminkt worden. En dan, ja, en dat is ook blacklight gevoelig. Maken ze nog opmerkingen? Ja, gewoon. Ja, lekker kontje of zoiets, hè? Dat. Dat ook meisjes. Gewoon ja, daar langdurig aanwezig blijven, omdat ze maar dichtbij je willen zijn. Ja, dat heeft een naam, groepjes of zoiets. Die vocalisten ook altijd wel hebben, maar acrobaten dus toch ook wel. Groepjes wordt dat genoemd, geloof ik, ja. Als je soms over de Mensenzee heen kijkt, zover als het oog maar reikt.
Dus alle aandacht op jou gericht. Dus het is toch wel steeds weer, iedere keer weer, een hele bijzondere ervaring. Ook al doe je het 10 keer op een dag. Dank u wel. Dank u wel.